Oud-Beets is een lieds maar prachtig plakje dat officieel bij Beestersweg jet. En dat wilst het boerskip een eigen en heel rieke skiertnis had. Het is nou een deel van Beestersweg, maar het oudste dorp van Opsterland West. Het wie het eerste dorp op de noordelijke zoonreg van Opsterland. Hier is hier dus vroeger een oude kerk. En die is in 1888 vervangen door een nieuwe die het bouwd is door de adel. Door baron van Linde en jonkheer Lieklema aan Nijholt. Arjan is 20 jaar in het boerskip Benne. Hij is blij dat er nou eindelijk sissen dat zijn familie van Oud-Beets komt. Hartstikke mooi. Je bent verhuizen naar een oud dorp, maar je hoeft net te verhuizen. En het oude is weer wat intact komen. Waarom vind je het zo belangrijk dat dit plakje met een boert aanst ontschutten wordt? Dan hebben wij ons eigen stekje en dan kunnen we ons onderscheiden van de rest. Oud-Beets hebben vroeger altijd het vergeten dorp in Opsterland. Ik hoop dat het na 4 jaar van mij nooit weer het vergeten dorp in Opsterland wordt. Oud-Beets is zo'n jaar dan eindelijk officieel met dit boert. Wat vinden jullie ervan dat dit na al die jaren, na al die eeuwen, officieel Oud-Beets wordt? Dat is geruchtigheid.